Een mooi programma vandaag weer, hier in dorp 1 in het dorp, hier na de Obade, uiteraard de vrijmarkt, maar er zijn voetbalwedstrijden, er is een kinderdisco, er wordt van alles georganiseerd in de hele stad, voor iedereen is er wat te doen en het blijft mooi weer. Wat willen we nog meer? Vanuit Dokkum hier feliciteren we onze Hare Majesteit met deze mooie dag. We hopen dat het voor haar een hele mooie, feestelijke dag wordt, die haar weer wat moed en hoop geeft om haar dagelijks werk te kunnen doen. Want dat doet ze nog steeds vol verven. Maar de tijden voor haar zijn ook wat moeilijk, dus ik roep u op om vandaag met extra kracht en expressie een 3-maal hoera voor de koningin uit te roepen. Dus dat doen we nu. Leven de koningin! Leven de koningin! Leven de koningin! En dan gaan we nu zingen.